Welkom bij een nieuwe aflevering van Game News. Het is vandaag zondag 1 maart 2020 en mijn naam is Chris. En voordat we overgaan naar de onderwerpen van vandaag, vraag ik jullie natuurlijk, als jullie dit tenminste een leuke serie vinden, om een like te geven op deze video. Dat zou ik natuurlijk heel erg fijn vinden. En laat vooral eventjes na de aflevering een commentje achter. Altijd leuk natuurlijk om die door te lezen. En vanaf nu gaan we het ook hebben, tenminste we hebben eigenlijk een nieuwe rubriek erbij. Namelijk het coronavirus. Nou, niet dat we het daarover gaan hebben, maar ja, door het coronavirus gebeuren natuurlijk ook wel heel veel dingen in gameland. En ja, daar ga ik dus een aparte rubriek van aanmaken. Voor in ieder geval tijdelijk, zolang de crisis voortduurt. We beginnen vandaag dus met de onderwerpen die gerelateerd zijn aan het coronavirus. Allereerst de GDC, die zou namelijk van 16 tot en met 20 maart zijn. En zoals je al hoort aan mij, zou. Want hij is namelijk uitgesteld tot de zomer, hebben ze in ieder geval gezegd. Misschien later. Afgelopen weken hebben heel veel bedrijven dit afgezegd. Het is een Game Developers Conference. Dus eigenlijk alleen maar voor de bedrijven zelf. Hè, zoals een EA, Activision, Facebook. En alles wat je maar kan bedenken. Nou ja, de afgelopen week hebben we dus Sony, Facebook, Kojima, Epic, EA en Capcom afgezegd. Tenminste, Capcom dan beperkt. En daarnaast is dus afgelopen vrijdag nog een keertje Activision Blizzard bijgekomen. En ja, dat betekent natuurlijk gewoon dat heel veel bedrijven daar hebben afgezegd. Vandaar dat ze gewoon dit waarschijnlijk hebben uitgesteld. Ik mag in ieder geval aannemen dat het daarmee te maken heeft. Want het is namelijk in San Francisco, Amerika natuurlijk. En daar zijn de problemen nog niet zo groot, lijkt mij. Maar ja, je moet voorstellen natuurlijk alle bedrijven, de meeste komen uit China, Japan, Zuid-Korea. Dat soort landen natuurlijk. En daar zijn natuurlijk wel hele grote problemen. Nou ja, je kan alles terugvinden op de website van de GDC. Nou, in ieder geval, Microsoft heeft meteen bekendgemaakt dat zij een aparte stream gaan houden met allerlei aankondigingen tussen 16 en 18 maart. Maar dat is nog nader te bepalen. De game Plague Inc. is van de Chinese App Store afgehaald. En wat je daarmee kon doen is eigenlijk, je kon daar een virus beginnen. En dat moest je dan gaan verspreiden over de aardbol. Nou, natuurlijk heel erg awkward, zeg maar, om dat nu te hebben natuurlijk rondom deze tijd. Maar de game was eigenlijk wel heel erg populair geworden sinds januari natuurlijk, sinds de uitbraak van het virus. En ze hebben in China gewoon er meteen eraf gehaald. Ze zeggen in ieder geval van er zit namelijk content in die illegaal is in China. Nou ja, meer informatie hebben ze daar verder niet over gegeven. Ze zijn over het algemeen best wel lastig met informatie daarover, dat soort dingen te geven. Wat we wel kunnen zien in ieder geval is dat de game nooit gelicenseerd was om het in China te lanceren. Dus misschien dat ze daarop gegooid hebben. En daarbij zijn er dus ook onwaarheden in die game. Wetenschappelijk hebben ze, is dat niet bewezen dat een virus zo, zeg maar, verspreid wordt over de aardbol. En ze zeggen gewoon, ja, misschien krijgen daar mensen gewoon een verkeerd beeld van. En wat ook misschien een beetje natuurlijk voor hun een bepaalde irritatiefactor is, is dat het virus altijd begint in China. Maar ja, natuurlijk afgelopen virussen, het coronavirus, maar ook SARS, zijn natuurlijk begonnen allebei in China. Dan gaan we over naar het breaking nieuws van vandaag. Want de PlayStation Plus games over de maand maart zijn weer bekend. Dat betekent dat jij beschikt over PlayStation Plus natuurlijk op je PlayStation 4. Dan kan je deze games gratis downloaden. Deze maand weer twee nieuwe games. Shadow of the Colossus uit 2018. Die als remake toen is uitgekomen. En de game Sonic Forces uit 2017. En natuurlijk een videootje erover staat in de beschrijving. Tijdens de Trackmania Grand League finale in Lyon is er een nieuwe remake aangekondigd van Trackmania. Namelijk de remake Trackmania van Trackmania Nations. En de game die krijgt een campagne erin gebaseerd op de seizoenen als mede een dagelijkse trackselectie. Natuurlijk kunnen spelers hun eigen tracks maken en delen ook nog in deze game. En de game moet dus eigenlijk de franchise populairder maken in de e-sports scene.
Het schijnt dus best wel een behoorlijk dingetje te zijn in de e-sports. Er zitten ook namelijk in-game competities bij en ook internationale open leagues. Nou, meer kan je vinden hierover op de website van Trackmania. De game The Wonderful 101 Remastered is afgelopen week aangekondigd. En volgens regisseur Hideki Kimiya, als ik het goed uitspreek, is het niet zomaar een hele simpele port. Maar ze hebben ook nog een keertje de game volledig moeten aanpassen. Namelijk aan alle platformen waar die op uit gaat komen. Hè. De besturing moest daar toch wel op aangepast worden. Ze hebben daarnaast ook de beeldkwaliteit verbeterd en de framerate. Wat ook dus dan beter jouw nieuwe hardware die je natuurlijk hebt op je console gewoon goed gaat gebruiken. In ieder geval, de remastered versie is in ieder geval de volledig definitieve versie van de game. En hij gaat uitkomen op 22 mei op de PlayStation 4, PC en op de Nintendo Switch. En daarnaast zal hij wel een paar dagen eerder verschijnen in Amerika, namelijk op 19 mei. Dan hebben we ook nog opmerkelijk nieuws, want Drew McCoy is weg bij Respawn Entertainment. En hij werkte onder andere aan projecten zoals Apex Legends en Titanfall 1 en 2. En voordat hij bij Respawn kwam, heeft hij nog gewerkt bij Infinity Ward. Onder andere heeft hij daar aan de Modern Warfare serie van Call of Duty natuurlijk gewerkt. En hij werkte daar al zo'n 10 jaar alweer bij Respawn. Ja, hij heeft nu een tweetje naar buiten gebracht waarin hij alles verklaart ook. En hij verklaart in ieder geval dat hij gewoon op zoek is naar een nieuwe uitdaging. Nou ja, eventjes wachten en dan kijken of hij nog wat leuks kan vinden. Er zijn ook weer DLC's aangekondigd. Onder andere van Borderlands 3, namelijk DLC 2, Guns Love and Tentacles, The Marriage of Wainwright en Hammerlock. Deze DLC gaat verschijnen op 26 maart en voegt onder andere een nieuwe locatie toe, namelijk een ijsplaneet. En daarbij zouden dus in principe Wainwright en Hammerlock gaan trouwen. Maar een secte die daar leeft, die wil dat gaan tegenhouden, in ieder geval dwarsbomen. Er staat een videootje in de beschrijving erover. Nou ja, natuurlijk via deze DLC komen er ook weer nieuwe vijanden, nieuwe wapens, nieuwe aliens, nieuwe eindbazen komen er naartoe. Allemaal op deze ijsplaneet onder andere. En als jij deze DLC wil gaan spelen, dan moet je in ieder geval de introductie op Pandora hebben voltooid. En daarnaast minimaal level 13 zijn in de game. Ze hebben ook aangekondigd dat er in april en mei ook nog meer DLC gaat uitkomen. Onder andere de wapens worden in ieder geval sterker gemaakt en er komen seizoensevenementen. In april onder andere dus Revenge of the Cartels en in mei Guardian Takedown. Dan wat over de level caps. Ze hebben er pas geleden in ieder geval de level cap verhoogd naar level 53. Maar ze zijn er nog een beetje voorzichtig mee om dit eventueel nog te verhogen. Het schijnt een behoorlijke in ieder geval een tijd te duren voordat je in ieder geval zo hoge level bent. Op 13 maart daarnaast verschijnt ook nog een keertje Borderlands 3 op Steam. Want daar is het nog niet op uit. Uiteraard ook daarover een videootje in de beschrijving. En de DLC die ik net verteld heb, die is in ieder geval onderdeel van de Season Pass. Er zijn wat beelden getoond van Wastelanders, de DLC van Fallout 76 die binnenkort gaat uitkomen. Tijdens de PAX East is in ieder geval dat onthuld door Bethesda. Het verhaallijn speelt zich in ieder geval een jaar later af, na de gewone singleplayer, multiplayer deel. En brengt ook onder andere nieuwe personages. De Wastelanders update brengt ook een aantal nieuwe wapens en visuele upgrade met zich mee. Met name licht en reflecties moeten realistischer ogen. De stream staat in ieder geval in de beschrijving. Er is ook weer een nieuwe GTA 5 online DLC verschenen, namelijk de Open Wheel Race DLC. En in deze modus, wat gebaseerd is op de Formule 1 competitie, kan je met twee race monsters kan je daar mee racen. Namelijk de Progen PR4 en de Ocelot R88. Natuurlijk kun je ze flink aanpassen, lekker pimpen. Wat je altijd kan doen natuurlijk in GTA 5. En mocht jij deze modus willen vinden, weet je niet te vinden. In ieder geval de modus vind je dus onder het tabblad Jobs in het online menu. Of je kan naar de Open Wheel Race Series Symbol in de buurt van Los Santos Airport gaan rijden. De DLC is uitgekomen op de PlayStation 4, PC en op de Xbox One. En ook daarvan staat een videootje in de beschrijving. Dit was in ieder geval weer het game nieuws van vandaag.
zoals ik al vroeg, drop even een like op deze video. Ik vind dat in ieder geval super tof. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Bye bye. En later.